Bij 4 afwezigens is de vakantie Bibelclub in de Westreen weer om. Vanwege corona kwamen de activiteiten stil te lezen en had de organisatie het erbij litten. Maar deze week komt een groep van haast 100 band together. De oude locatie, het badhuis, is verruilen voor de verbindingskerk in het dorp. Het programma is super gevarieerd. Jezus schien, sjeut Jezus us, Jezus houdt van us, om dat bij mij te gaan. Hier was iets van, nou, als dat een beetje lukt. En heel veel leuke knutsels, sport en spel. Bingo. Echt fantastisch hoe het toch weer nou gelukkig rent. We gaan zongen en dan gaan we een bingo doen. We gaan juist in de bootcamp en waar knutselt. En wat vind je het leukste? Ik denk de verhalen hier en het zongen. Weet je in de verhalen over? Hoe God. En wat is hetgene was hier van opsteekt? Wat has je van leerd? Dat hij altijd bij ons is en dat wij nooit bang hoeven te wezen. Merk je ook wat van het God? Want dat is al 4 weken naar het west. Merk je daar ook wat van? Ja, merken we absoluut. Heel veel bij weten dus al net eens meer wat is de vakantiebijbelclub. Het is hier al 50 jaar deelzet. Maar door die 4 jaar ben we dus een hele groep, eigenlijk haast een hele basisschool kwijtrekken. Dus ja, helaas, maar wat willen we van de grond opbouwen en moeten we dus vrijwilligers hebben. De drijfveer van ons is vooral bij vertellen hoe de Heer Jezus. Ik denk ook steeds in de wereld die donkerder wordt om hun heen, dat we ook hun kunnen vertellen dat er een veilige haven is. Werd ze kunnen schoolje, dat ze veilig binnen, dat er een God is die het naar ons omsjut. En werd we ons veilig kunnen stellen. Dat we dat op een bannere manier mee kunnen, ben we al heel blij.